Goedemorgen mensen. Je zult denken, waar is dit nou weer en wat mag hier nou weer? Dat ging je zo onthullen, want het is een bijzondere dag. Het is tongersje 21 mei. En waarom is dat een bijzondere dag? Nou, dat weet de heer Boersma wel, dacht ik. Die is hier dit jaar. En hoe oud ben je het? 84 jaar, allemachtig hè. Mooie leeftijd, geweldig, ja. Nou, en wij bestaan eigenlijk echt dit hier 84 jaar. En daarom komen wij even op visite, want de meeste 84 worden. En ik heb een cadeautje voor jou, en dat moet ik heel graag een rondje. Van hartelijk gefeliciteerd. En ik hoop dat jou nog heel veel jaren met mij kennen. Dat wil ik oud worden, hè? Ja.